Hé, wat is dit, man? Ik dacht dat we gingen fietsen. Het is wel mountain, maar niet meer biken. Mountainbike hiken. Hoe leg ik dit zo meteen uit? Ja, maak dan een shortcut. Ja, je hebt wel bewijsmateriaal. Ja, maar het is de camera die uit te vallen onderhand. Een fietsbaak. Hoe kom je hier nou weer langs? Wat een soort biathlon dit. Hé, dat hebben we al gehad dit. Dat is een soort biathlon, ik denk nog zwemmen en de triathlon gehad. Anderhalf uur fietsen, 3 kwartier wandelen, nu weer een half uurtje zwemmen. Naar huis. Dit keer rechts gaan. Leuke spiegeltrek. Ik ga het nog weten. Heb je nog een stukje opgenomen? Ik weet ik wel, je gaat vaak. Hey, we kunnen hier naar rechts. Ja, nog een keer. Die man zweet het op de nek, man. Volgens mij. Ja, dan kom je bij de brug. Maar jullie ook snel, niet? Oké. Goedjes. Tot later.